Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Geliefde broeders en zusters in de islam. Alhamdulillah, we danken Allah subhanahu wa ta'ala dat hij ons zo ver heeft gebracht dat we de laatste dagen van Ramadan hebben genaderd. We danken Allah subhanahu wa ta'ala voor deze gunst. En inshallah sluiten we af de maand Ramadan zoals Allah subhanahu wa ta'ala zegt in hoofdstuk Al-Baqarah: وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, zodat wij het aantal dagen kunnen vervolmaken. En we weten dat de maand Ramadan, het aantal dagen, dat wordt bepaald door Allah subhanahu wa ta'ala. Het kan 29 dagen zijn of 30 dagen, afhankelijk van of de hilal gezien is. En we weten dat de hilal niet hetzelfde is als de nieuwe maan. Want de nieuwe maan zelf is niet zichtbaar. Het is helemaal donker. Maar de hilal is het eerste licht van de zon dat valt op de nieuwe maan. Het is net een sikkel die te zien is aan de westelijke hemel. Dus wanneer we dat hebben gezien, dan is dat het teken dat de maand Ramadan tot einde is gekomen. En we weten, geliefde broeders en zusters, dat onze profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ons duidelijke overleveringen heeft gegeven over hoe dat wordt bepaald. Dat wanneer twee betrouwbare moslims de hilal hebben gezien op de laatste dag, op de 29e dag van de maand Ramadan, dat betekent dat we de volgende dag Idul Fitr hebben. Maar is de hilal niet gezien? Er is geen bericht tot ons gekomen dat niemand van de moslimgemeenschap het heeft gezien, dat we dan de maand vervolmaken met 30 dagen. Dus we vasten 30 dagen en de dag daarop wordt dan Idul Fitr. En we beginnen dus de feestelijkheden met het opzeggen van de takbir. Vanaf dat de hilal gezien is, de avond voor Idul Fitr, zeggen we de takbir op zoals Allah subhanahu wa ta'ala zegt: وَلِتُكَبِّرُوا zodat wij de naam van Allah verheerlijken. En dat voor ons de manier is hoe wij dank zeggen aan Allah subhanahu wa ta'ala. Want hij zelf heeft dat aangegeven dat door de takbir wij dankbaar moeten zijn. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, opdat jullie dankbaar zullen zijn. Geliefde broeders en zusters, zo aan het eind van de maand Ramadan, dan vragen we ons zelf af, waar zullen onze plaatsen zijn in het paradijs? Waar zullen onze plaatsen zijn in het hiernamaals? Want zoals Allah subhanahu wa ta'ala in hoofdstuk Al-Waqi'ah, eerste groep, daarover zegt Allah subhanahu wa ta'ala aan het eind van hoofdstuk Al-Waqi'ah: فَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ, voor wat betreft degenen die behoren tot degene dicht bij Allah subhanahu wa ta'ala zijn, فَرَوْحُ وَرَيْحَانُ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ, dan zijn er voor die ziel rust en voorzieningen en de tuinen van gelukzaligheid in het paradijs. Allah subhanahu wa ta'ala heeft hen uitverkoren boven al de mensen die het paradijs binnengaan, dat zij een speciale behandeling krijgen van Allah subhanahu wa ta'ala. En zo aan het eind van de maand Ramadan hebben wij het verlangen. En we vragen Allah subhanahu wa ta'ala dat wij kunnen behoren tot al-muqarrabin. En wanneer dat niet lukt, dat we ten minste behoren tot ashabul yamin, degenen van de rechterhand. Zoals Allah subhanahu wa ta'ala zegt in het volgende vers: وَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينَ, en voor wat betreft degenen die behoren tot de mensen van de rechterhand, فَسَلَامُ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينَ, de begroeting voor hen zal zijn: vrede zij met jou. Allah subhanahu wa ta'ala verwelkomt deze mensen bij het paradijs, dat vrede met hen zal zijn en dat zij zullen vertoeven in het paradijs, voor altijd daarin verblijvend. En we vragen Allah subhanahu wa ta'ala bescherming, dat we niet behoren tot degenen van de linkerzijde. Want Allah subhanahu wa ta'ala zegt daarover: وَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِينَ, en wat betreft degenen die de boodschap hebben ontkend
en aan het dwalen waren en niet rechtgeleid wilden worden. Allah subhanahu wa ta'ala, fanuzulum min hamim, daar is er een ontvangst van kokend water voor hen in de bestraffing van Allah subhanahu wa ta'ala. Wat tasliyatu jahim, en dan worden ze gebrand in al-jahim, en dat is een naam van de hel. Inna hada lawa haqqul yaqin, voorwaar dit is zeker de werkelijkheid waarover er geen twijfel bestaat. Zoals Allah subhanahu wa ta'ala zegt, dit is zeker wat zal gebeuren op de dag des oordeels. Fasabbih bismi rabbikal azim. Dus daarom prijs de naam van jouw Heer, de Almachtige. Geliefde broeders en zusters, aan het eind van de maand Ramadan prijzen we Allah subhanahu wa ta'ala. Zeggen we dank en we vragen Allah subhanahu wa ta'ala dat wij in het paradijs mogen zijn op de dag des oordeels. Oftewel, behorende tot de muqarrabun, degenen dicht bij Allah subhanahu wa ta'ala zijn. Of dat we behoren tot ashabul yamin, degene aan de rechterhand. Maar niet degenen die behoren tot degene aan de linkerzijde. We vragen Allah subhanahu wa ta'ala om al onze goede daden te accepteren. En al het goede daden tegen de bestraffing van Allah subhanahu wa ta'ala. We wensen aan ieder een gezegend Eid al-Fitr toe. En mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons laten behoren tot de succesvollen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.